Zangeres Emma Heesters onthult een aankomende single, waarvan een voorproefje te horen is op haar Instagram-account. De lyrics van het nummer lijken veelbetekenend en zouden volgens bronnen gericht kunnen zijn aan haar voormalige partner Wesley Hood. Binnenkort lanceert Emma Heesters haar nieuwste nummer getiteld Dat hadden wij moeten zijn. Via Instagram Stories deelt ze alvast een voorproefje van het lied. En ik was al gevlucht naar een andere stad, maar ik weet niet wat ik had verwacht, zingt Emma. En ik hoor aan je stem dat je nu met haar bent, waar ik vorig jaar nog was. Dat had ik, dat had jij, dat hadden wij moeten zijn. Hoe je lacht, hoe je kijkt, deed je dat vroeger bij mij. Volgens het populaire juiste kanaal Reality TV lijkt het er sterk op dat de tekst van het nummer een boodschap is aan haar ex-vriend Wesley Hood. Op Instagram schrijft het kanaal, de tekst moet haast wel gericht zijn aan Wesley. In maart maakte Emma bekend dat zij en Wesley een punt achter hun relatie hadden gezet. Al geruime tijd gingen er speculaties rond over vermeend vreemdgaan van Wesley. Na een vakantie met Emma in Ibiza vloog hij het jaar ervoor met zijn vrienden naar het eiland, waar bepaalde gebeurtenissen hebben plaatsgevonden. Hoewel Emma destijds ontkende dat Wesley vreemd ging, deden er begin maart opnieuw geruchten de ronde. Volgens juiste kanalen was dit uiteindelijk de reden waarom Emma de relatie beëindigde. Kort daarna deelde Emma een emotionele post op Instagram waarin ze bevestigde dat ze niet langer samen was met Wesley. Of de relatie strandde door het vermeende vreemdgaan van Wesley bleef onduidelijk, ze verzocht iedereen om haar privacy te respecteren. Fijne Internationale Vrouwendag. Proost op alle sterke vrouwen en mannen. Dat gezegd hebbende wil ik jullie ook laten weten dat Wesley en ik geen relatie meer hebben, opende Emma haar bericht. Ze schreef dat haar hart ongelooflijk gebroken was, maar dat ze nooit spijt zou hebben van de ervaringen die ze samen hadden.